Wilco Sikkerudma, ja, voor dit gesprek aan de tafel over de rijke cultuur in onze mooie gemeente. En ik wil het met jou met name hebben, dan zal ik hem even omdraaien aan het begin. Ik wil het met jou met name hebben over de Germen Rietma Stichting. Ja. En met name ook naar aanleiding van jullie 20-jarig jubileum dat jullie dit jaar vierden. Ja. Maar we beginnen even met een persoonlijke noot altijd. Wie is Sikkerudma en wat heeft hij met de Germen Rietma Stichting? Nou, Sikkerudma komt uit Blauhuis, is 60 jaar. Ik werk mijn hele leven lang al in Blauhuis. Ik ben er opgegroeid in een katholieke zin. Dus had wie koster van de kerken. Ja. En een heleboel activiteiten. Dus ben weer actief in het verenigingsleven. En ben ik altijd wen in Bleun. In Blauhuis. Ja. En ik ben actief in besturen. Ja. Toen ik zegtje weer, dacht ik van nou kan ik in het bestuur van de jonge Rijnvereniging. Ja. En dat is altijd teruggegaan met dorpsbelang, sportverenigingen. Ja. En als je in dorpsbelang zit, dan kom ik al gauw in aanraking bijvoorbeeld met gemeente. Ja. Dus ik ben politiek actief. Ja. En ik ben een hele leven lang al aan het vergaderen. Ja. En een van die dingen die ik graag docht, dat is de Germen Rietma Stichting. Daar zit ik in het bestuur. Ja. En wij besteden, zat je al zo'n 20 jaar. Ja. In 1999 ben we begonnen. En dat kwam omdat Warkemer Hele Faber zei: hey, die Germen Rietma, die schilder, ja, die had prachtig werk maken. Ja. Daar moeten we wat mee doen. En toen hebben we, dat was de eerste activiteit, een tentoonstelling van schilderijen van Germen Rietma. Okay. Daar komen we zo nog even op te spreken. Ik wil even naar jou persoonlijk terug. Ja? Want we gaan zo meteen over de Germen Rietma Stichting. Ja. Maar jij bent in het Blauhuis, zeg maar, geboren en getogen. Ja. Ik ken het tijd, zeggen we dan. Maar. En ook in die omgeving actief geweest. Ja. En jouw betrokkenheid bij die Rietma Stichting, of bij het ontstaan wat je vertelde, dat is eigenlijk omdat dat ook een in die omgeving in Blauhuis speelde. Dat was ook een Blauhuister. Ja. Oh, nee, okay. Precies. Ja, zeker ja. Ja, ja, Germen Rietma, die heel even kwaad over Germen Rietma dan. Want Germen Rietma, wie een boerenzoon uit Grunterp. Ja. En, maar wie een bijzondere band, zeg maar. Hmm. Op basiskwallen, wie hij onttekening, zeg maar, in schriften. En letter is hij, het die heel veel schilderen, gedichten schreun, een creatieve man. En die leefde van 1878 tot 1963. Ja. En nu, hoe die man, daar hebben wij een stichting voor oprichten van het werk. Ja. En daar hebben wij in 1999 de eerste tentoonstelling voor georganiseerd. Okay. Ja. Maar nu even terug aan de Germen Rietma. Was dat gewoon een boerenzoon, een landarbeider of wat deed hij? Hij had wel eens adverteerd in kranten van bied zich gewoon boerenarbeider. Ja. Maar het wie net zo'n hurde worker. Ja. Hij wie volle lever, gewoon het veld in. Genieten van de natuur. Ja. Dus een beetje dichterlijke instelling. Ja, ja. En uiteindelijk had hij natuurlijk ook wel werken. Maar wie het huis, dat veld in. En dus zijn familie had hem eigenlijk, om eerlijk te zijn, altijd een beetje geholpen. Ja, okay. Dus het werd dat wie wel nodig. Dus het werd wel gezien dat hij creatief was. Dat hij schreef, dat hij dichtte, dat hij mooi kan schilderen. Ja. Maar hoe zijn jullie, zeg maar, bij hem gekomen om daar een stichting op te richten in 1999? Nou, omdat die tentoonstelling in 1999 een heel groot succes was. Oké, dat was een tentoonstelling. Ja. Ja. En die tentoonstelling, die opening weer al een succes, die hield op Zandvoort, mijn boordje zoude brek, naar het plak waar Germen Rietma heel lang wennen had. Dus. Ik kan straks ook wat over vertellen. En toen die tentoonstelling, en er kwam die tentoonstelling is maken, mooi schilderijen van meesken, de eigenaren zitten met Blauhuis en omkreten. Mm-hmm. Nou, en dus er kwam een heel soort familie van Germen Rietma en eigenaren van schilderijen op bouw en een heleboel publiek. Ja. Nou, en toen zeiden we, nou, dit is een succes, dit vreeg het nog meer. Oké. Okay. En dus dat was een startpunt. Dat die mooi staat, ja. Grote culturele manifestatie, tentoonstelling en toen zeiden jullie gewoon, hier gaan we mee door. Absoluut. Nou, ja. En nu?
Nee, maar hoe ontwikkelde de stichting zich? We hebben toch in de Rinverdier best wel wat een vast programma. Ja. Maar in de winter lezingen. Mm-hmm. En dat waren steeds meer natuurlijk. Hoe cultuur. Maar bijvoorbeeld een etser of een schilder. Mm-hmm. Of een architect, landschapsarchitect. Mm-hmm. Die lezingen, dat soort dingen. We hebben elk jaar eigenlijk al heel lang een culturele kuiertocht. Mm-hmm. Liedskalig altijd. Uw activiteiten binnen liedskalig. Ja. Op locatie. En die culturele kuiertocht, dat is ik elk jaar een succes. Dan gaan we trotlaan. Dus eigenlijk altijd dingen in de sfeer van Gerben Riepma. Ja. En in de sfeer van zijn werk. Ja. Maar nou even nog de activiteiten komen we zo nog even op. Ja. Naar Gerben Riepma zelf. Maar wat is het, wat zou je het bijzondere van hem vinden? Het feit dat jullie een stichting voor hem oprichten. Ja. Nou ja. Dat jullie, ja. Wat is nou het bijzondere van die Gerben Riepma? Van Gerben Riepma, nou, als hij wist dat wij zo'n stichting die een mooi zoveel aandacht, dan zou hij ze wat drukte. Zou hij ongelukkig worden. Hoe, ja, precies. Ja. En Gerben Riepma, die uiteindelijk wie die altijd aan het nadenken. Ja. En in gedachten. En dat zette hij af op papier, af op schilderijen. En dat wie een hele bijzondere man is, die levensstijl. Mm-hmm. Wie ik heel bijzonder. Dus dat, daar is ik heel soort fantasieën. Dus die levensstijl wie bij Galieks. Dat de familie hem ik me hopen dat hij alleen in een huske onder brek wennen. Hij was dus ook, wat we dan even gemakshalve zonderling, een beetje eenzelve, ja. Op zichzelf. Ja. Okay. Een heremiet neemt zijn bolles. Ja. En hij wennen daar onder brek, aan de oudergiste brek. Mm-hmm. De familie had hem een pekijoen en een huske. En de wennen hij. En de koe die dus ik melken van die opbrengst koe die dan besteden. En maar uiteindelijk wie die daar het meest bezig mee schrouwen en schilderen. Ja, maar dat vond ik heel bijzonder. De familie geeft hem dus een klein huisje, een klein boerderijtje, met 4 koeien. Ja. Die hij er zelf kan melken. Dus op een kleine schaal. Ja. Dat hij een soort zelfvoorzienend iemand is. Ja, ik denk dat Gerben Riepma de eerste in Friesland weer een tiny house. Ja, ja. Een tiny boerderijtje. Ja. Ja. En misschien wel een hartstikke biologisch boer, denk ik. Ja. Ik. Dus in die tijd. En dat hij schilderde dus eigenlijk ik alles wat hij om hem heen zeeg. Ja. En dat dichtte hij ik oor. Maar ook heel bijzonder dat de familie en de omgeving dus zeg maar zo met hem meeleeft en hem zo die ruimte geeft en zoveel compassie met hem heeft, dat ze dus een situatie creëren waardoor hij eigenlijk met zijn talenten verder kan op zijn eigen manier. Nou, absoluut. Ja, dat is het verdienste van de familie. Ja, precies. Maar het koek haast net oors. Ja. Ik bedoel, op een gegeven moment past hij koek net goed op hemzelf passen. Hmm. En de familie moest hem ook een beetje door de tijd helpen, maar eten en drinken, toch ik wel kwam het thuis te eten of kleden of, maar goed. Dat, maar goed, dan gaat hij, want ik heb ook een beetje ingelezen. Dan gaat hij op een gegeven moment aan de gang vanuit dat kleine huisje met die 4 koeien en dan kan hij verder schilderen en dichten en schrijven. Maar goed, hij woont alleen en op een gegeven moment zorgde hij goed voor zichzelf of dat was wat minder denk ik dan. Hè? Ja, want Eeltje Hettega had een tijdsbeeld gekregen over Gerben Riepma. Dus net een biografie, maar een tijdsbeeld. En dat boek begint er ik mooi dat op uit de Holle, uit 1939. Is hij terug de familie der Waaihellen uit dat huisje, uit die klinten. Want toen hij die sas ziek. Omdat het niet goed met hem ging. Nee, hij was heel ziek. En toen zeiden ze van nou, we brengen hem naar het Teertske huisje, het Theresiahuis toen nog. Ja. Daar waren de nonnen en die zonden op hem passen. En hij was zo ziek, dat zullen we net zo lang door. Okay. Maar toen is hij in het Teertske, in het Theresia gesticht, komen in Lietskemmerke. En daar is hij opknapt, helemaal opleefd. En daar had hij nog 25 jaar wennen. Zo. En had hij al schilderen. Maar om te voorkomen dat hij weer naar zijn oude plak ging en weer hetzelfde gebeuren, hebben ze de klinten afbrutsen. En hij kon net mee waarom. Hij schikte in zijn lot, want hij werd goed verzorgd. Ja. En hij kon eigenlijk vanuit die weer verzorgende situatie gewoon verder gaan met zijn talenten, met zijn schilderwerk en met zijn schrijfwerk. Ja, dus dat is eigenlijk een nieuwe situatie dat hij door kan gaan en zeg maar ook weer wat gezonder kan verder. Ja, precies. En ze paste goed op hemzelf. En de meeste die hem dan kennen hebben toen hij in het Theresiahuis werden, die zijn ik als je bij de man kwam, dat liet zijn kamerkens die vol mooi spul en schildersezel en hij maakte
Hij ging het veld in om foto's te maken van het landschap. En die foto's die sprekte hij dan op zijn schildersijdel en dat schilderde hij dan. Maar goed, hij werd dus toen al zeg maar gekoesterd en goed verzorgd. Ja. Maar nu nog steeds, want nu gaan we naar de stichting. Precies. Activiteiten. Ja. Veel activiteiten in het jaar. Ja. Je vertelde al iets over kuiertochten, culturele kuiertochten, lezingen. Ja. Vertel eens wat meer over activiteiten. We hebben dit hier, vlindier hebben we rustig hond hier met culturele haatstijd hier. Ja. De week nog, gewoon die standaard dingen die in. Ook meegedaan met Zuidwest. Precies. Ja. Nou, in ieder geval, zeker, want u is penningmeester Hille Faber, die zit in het bestuur van Zuidwest. En Zuidwest is organiseerd eigenlijk door een aparte stichting, maar de heralle Lietse culturele activiteiten en grote culturele instanties uit Zuid-Friesland en Meiwerken. En daar wien wij gewoon verboen. Dus wij rekken joen gaan. Ja. Maar dit jaar, jubileumjaar, dus ook weer veel activiteiten? We zijn begonnen met een muzikale, culturele jong van lokaal talent. En wanneer beginnen jullie ongeveer in het voorjaar? Nou, februari. Echt een beetje wat winter. Nog een beetje wintersfeer, winterjoen. En dat die lokale talenten, dus muziek. Mm. Maar ik bijvoorbeeld aquagym, ik hoop dat het goed zei. Mm. Dus ik, meestal die doensten en prachtig mooie verrassende in het café. Dus dat is heel bijzonder, wie dat. En daar kwam ik, er waren 180 bezoekers. Mm. Dus dat is voor ons een heel soort. Dat wie prima. Ja. Dit hier hebben we de eerstvolgende activiteit is field schildering. Ja. Dat nodigen we, we nodigen al het eerst dus leden nu, zeg maar, dus vreun. Ja. Nou, en daar komen dan daar is een Gerrit Terpstra, de man uit Heeg, de kunstenaar, die begeleidt dat. En ik heb meisken in het veld met hun eigen materiaal schildering. En dat is op 4 juli en dit hier op Eetzegeen. En dat is wanneer? In juni ergens? Ja, 4 juli. 4 juli. Ja, 4 juli. En jullie hebben ook nog, in 21 juni heb je altijd, bij de langste dag heb je ook met Summer. Ja, met Summer Joen, zeker heb ik, ja. Met Summer Joen, het zei het al, he, de langste dag, zeg maar. Juli, ja. En dan hebben we altijd het programma Boeten Door. Okay. En dat hebben we ooit maar begonnen op West Ham. Okay. Maar ik op bijvoorbeeld Zalvoort, Grutterp, maar ik in dit jaar dat we het voor 12 keer op Eetzegeen. Bij de Eetzegeester Pool. Okay. En dan komen er dichters en muziek. En dat is een van de hoogtepunten. En er zijn meer activiteiten. Jullie hebben ook, je zei het ook, vrienden. Jullie hebben een stuk of 160 of 180. Ja, 160, 160 donateurs, vrienden. Ja. En het bestuur waarschijnlijk, een paar vrijwilligers. Dus echt een organisatie die ook constant zorgt voor de voortgang. Ja. Nou, je hebt een heleboel activiteiten, maar die kunnen we niet allemaal in dit gesprek noemen. Nee. Maar jullie hebben gewoon een website waar mensen gewoon kunnen zien welke activiteiten er zijn. Ja. Heel makkelijk, gerberietma.nl. En daar staan dus activiteiten op, er staan verslagen op, er zit zelfs een webshop op, voor boeken en cd's enzovoort. Ja. Dan kwam ik nog één ding tegen, de Gerberietma-kamer. Ja. En hoe gaat dat? Kun je dat heel kort vertellen, wat dat is? Is dat een vaste kamer, een tentoonstellingsruimte, wat dan ook? Nou, de Gerberietma-kamer is een vertrek in de jedere sliterij van het café De Vreunske Piebelhuis. En die stelt het café elk jaar beschikbaar. Ja. Dat wij daar van ongeveer van juni tot september tentoonstellingen organiseren. Okay. Het is natuurlijk voor eens een keer Gerberietma geweest. Maar ik, Gerard Reven bijvoorbeeld. Oké, okay. Ja, vlakbij en Grunterp. Ja, Grunterp zeker. Ja. En die combinatie hebben we vlindier gehad. Okay. Van Siertkerlen, dat zijn uitspraken van Gerberietma. Okay. En ten opzichte van quotes van Gerard Reven. Oké, naast elkaar. En die heb ik in beeld gebracht. Bijzonder. Ja. En ik heel bijzonder. Ja. En dit hier richten we dat in. Okay. Van juni tot september. Okay. Mooi huizen, mooi een verhaal. Okay. Dus lokale huizen waar een verhaal zit. Nou, maar ook heel veel, jullie doen muziekavonden, theateravonden, dus echt een culturele stichting die in en rond Blauwhuizense dingen organiseert. Nou, de site geeft het allemaal aan, jubileumjaar. Ja. De zandloper doet zijn werk, Sikko, die gaat voort. En we ronden het gesprek altijd een beetje af met
Nou, je bent actief in de Riepma Stichting, je bent actief in de cultuur. Ja. Heb jij een bepaalde dromen, wensen naar de toekomst toe, met de stichting of verder, breed? Nou, privé. Maar de stichting. Op korte termijn vind ik het belangrijk dat we Gerben Rietma zien. Graafmonument restaureren. Ja. Dat is echt. Dat is de. Dat graf is ook in Blauwhuis, neem ik aan. Ja, dat, ja. Juist. Hij laat die Blauwhuis op. Ja, het Tsjerkhof. Ja. En dat willen we graag restaureren. Ja. Mooi. En voor de lange termijn zit echt te denken aan verjonging. Jeugd, de kans. Jan, om cultuur te beleven. Ja. En dat is een uitdaging, ja. Maar er is een heel soort. Ja. En de jeugd is heel creatief, ja. En dat willen we graag benutten. Mooi. Want er is wel sprake van een groeiende belangstelling, heb ik ook begrepen, ook van buiten, juist van buiten Blauwhuis, voor die cultuur in het landschap, die groeit, maar dan ook naar de jongeren toe. Dat is natuurlijk altijd een uitdaging. Ja, want bijvoorbeeld die muziekje, daar ben ik een heleboel jeugd bij belust. En dat is prima. Wat mooi. Ja. Nou, de zandloper zit er alweer op. Gaat zaten, hè, Stikko? Nou, maar in ieder geval hartstikke bedankt voor dit mooie gesprek. Heel veel succes met jullie mooie werk met de Gerben Rietma Stichting. Dankjewel. En heel veel leuke activiteiten in dit jubileumjaar. Nou, bedankt, Peter. Oké, hartelijk dank.